pray. Amen. We made some comment in the last presentation. We hebben een aantal commentaren gemaakt in de laatste presentatie. Which is, I think, an important principle for us to understand. Een belangrijke principe die we moeten leren verstaan. That this message is the everlasting gospel. Dat deze boodschap het eeuwig evangelie is. And the gospel En het evangelie is like a tool is een instrument in the hand of the Lord. in de hand van de Heer. And the purpose of this tool En het doel van dit instrument is to turn immoral people into moral people. is immorele mensen te veranderen in morele mensen. And the way you do that, En de manier waarop dat gebeurt, Jesus was very clear about. Jezus was daar heel duidelijk over. When he said to his disciples, Toen hij tot zijn discipelen zei, "Come, Kom. follow me." volg mij. It's as we behold Jesus Het is zoals wij Jezus aanschouwen, in this journey from immorality to morality, zoals wij van immoraliteit naar moraliteit gaan, from being wrong to being right, van verkeerd naar that we're able to goed be changed. veranderen, dat wij So veranderen when zullen. we see Jesus taking us from this point to our end point, Als wij zien van Jezus van dit punt naar het eindpunt, he's going to do this dan zal hij dat doen through these 5 points that we said in our last presentation. door deze 5 punten die we in And onze laatste another way to presentatie express gezien that, hebben. En een andere manier om dat te these types, uit te drukken. symbols, parables, etc., deze type gelijkenissen, is by speaking of prophecy. en een andere manier om dat te zeggen is profetie. It's a Christ Het is that een most Christus. people are not familiar with. Het is een Christus waar meeste mensen niet bekend mee And zijn. we have to have a broad, deep understanding of who Christ is, We moeten een breed beeld hebben van wie Christus is, so that we can put our confidence in him. zodat wij ons vertrouwen aan hem kunnen geven. Because when the time of test comes, Want wanneer de tijd van if you don't have verzoeking complete komt, confidence in this Christ, dan we een volledig vertrouwen in deze Christus hebben. you will falter and fail. En als dat niet zo is, dan vallen we. So just want to tidy up Isaiah 46. Ik wil Jesaja 46 afmaken. We're in verse 11. We zijn in vers. We saw there was 11. repeat and enlarge. We zien dat daar een herhaling en verdieping We is. saw that there was a bird that came from the east. Er is een vogel uit het oosten. We saw that it showed us that it was a man from a far country. Het laat zien dat het een man uit een ver land is. Then the next part of the verse says, Vervolgens het andere deel van het I have vers zegt, spoken it, ik heb het gesproken, I will bring it to pass. ik zal het ook doen uitkomen. I have purposed it, Ik heb het geformeerd, I will also do it. ik zal het ook doen. So, if you recall, we all agreed that there was another repeat and enlarge. We waren het allemaal met elkaar eens dat er nog een herhaling en verdieping in dit vers is. The first bit says, spoke, Het eerste deel zegt, ik heb spoken gesproken. it. Gesproken. Then the next part says, I will bring it to pass. Ik zal het ook doen komen. So that's the first statement. Then the repeat of this Dat is het eerste deel. En dan het tweede deel. says, purposed it. Ik heb het geformeerd. Geformeerd. And the last part
Het laatste deel. says, will do it. Zal het doen. And this says, bring to pass. Dit is... So what God zal speaks, het doen komen. Zal het doen. he does. Wat hij spreekt, dat doet This is hij. his will. This is what his design was. Dit is wat hij gemaakt heeft. Het is zijn wil. So we understand this principle. Hier zien we het principe. When God speaks, it happens. Wanneer God spreekt, dan gebeurt het. And then it says he will bring it to pass, En dan zegt hij, het zal geschieden. which means he will do it. Dat betekent, hij zal het doen. So coming back to verse 11 Terugkomende op vers 11. and the context of this chapter. In de context van dit hoofdstuk. So I asked, where was this chapter in the reform line? Ik vroeg, waar was... And some people said it was at time of the end. Sommige mensen zeiden dat one dit person hoofdstuk zich op de tijd van het einde And bevindt. then another person said it's anywhere in this line. Iemand anders zei dat het overal op deze lijn is. And I'm saying Ik zeg, it's here het is in the darkness. in de duisternis. It's actually before you get to a reform line. Het is voordat je bij een reformlijn terechtkomt in de duisternis. So hopefully we can all see that. Ik hoop dat we dat allemaal kunnen zien. Now in verse 11, Nou, in vers 11. God's going to call a man God roept een man or a bird, of een vogel, a bird of prey, een roofvogel. and birds of prey eat things. En een roofvogel eet dingen. This bird of prey is from the east. Deze roofvogel komt uit het oosten. So wherever we heard or learned about things from the east, Wat hebben wij geleerd tot nu toe, wat er uit het oosten komt? children of the east. De kinderen uit het oosten. So some people think it's Islam, Sommige mensen denken dat het islam is. and this is where we need to be really careful En daarom moeten we hier voorzichtig mee zijn. about how we interpret scripture. Hoe we de schrift So let's uitleggen. keep some anchor points that we've held on to. Laten we een aantal ankerpunten vasthouden. So here's our pin Dit is onze pin, that we've nailed into. waarin we And this ingeslagen pin was hebben. what? Deze pin was wat? 1 Corinthians 15. 1 Korinthe 15. First the literal, first the natural. Eerst het natuurlijke. So you need to go back to the natural story before you understand the symbolic story. Dus je moet eerst naar het natuurlijke verhaal gaan om de geestelijke te kunnen verstaan. Now, we're in the history Waar in de geschiedenis, of Isaiah. in And Jesaja, in his Jesaja ministry is a long ministry. is een dienstwerk, een erg lang We can dienstwerk. think of Kings Ahaz, We kunnen denken aan koning Ahaz, Uzziah, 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 Ahaz, Hezekiah, Uzziah, Ahaz, Ezekia, Ahaz, Hezekiah, Manasseh. en Manasse. So in that history, In deze you know that geschiedenis Islam doesn't exist. weet u dat islam niet bestaat. So hopefully we know that. Hopelijk weten we dat. So this bird from the east Door de vogel uit het oosten can't be a symbol kan niet een symbool of Islam van islam zijn. in this natural story. In deze letterlijke geschiedenis. We already know who it is We weten allen wie het is. because it's a man Want het is een man that came from a far country. die uit een ver land komt. So which man Welke man came from a far country kwam van een ver land? and what's this man going to do? En wat doet deze man? What's he going to do? He's going to eat something. Wat doet deze man? Hij zal iets Now, eten. a bird of prey is not a vegetarian. Een roofvogel is niet een vegetarische vogel. He's going to eat Hij zal eten flesh. vlees. Yeah? Whose flesh is he going to eat? Welk vlees zal hij eten? If you go to the next chapter, Als je naar het volgende hoofdstuk 47, gaat, 47, it tells you whose flesh he's going to eat. dan vertelt het welk vlees hij eten zal. Contextually, In de context, it's the flesh of whom? het is de fles van wie?
Babylon. van Babylon. Yes, so we can see that. Toch? So if you go back one chapter, Als we dan weer teruggaan één what's this hoofdstuk. man's name? Wat is de naam van dit hoofdstuk? Cyrus. Kores. And Cyrus En is Kores not a symbol of Islam. is niet een symbool voor islam. He's a symbol of something else. Het is een symbool van heel iets anders. So you can see in this story, U kunt in dit geschiedenis kunt u zien. let me ask it another way. Laat me het op een andere manier zeggen. Chapter 47, Kapitel 47. Babylon is fallen. Hoofdstuk 47. When does that Babylon, happen Babylon is gevallen. Wanneer vindt dat plaats? in our reform line? In onze reformlijn. Remember, you've got to go to the natural first. Je moet eerst naar het natuurlijke gaan. I'll give you a clue. Ik geef je een hint. (1798). 1798, 1844. First, second, and third angels' messages. Revelation 10, verse 3. Openbaring 10, vers 3. 7 thunders. 7 donders. October 22nd. 22 oktober. Fulfillment of Daniel 8:14, Daniel 8, vers 14. which is the 2300-day prophecy. 2300 dagen profetie. Begins in the year 457. In het jaar 457 voor Christus. 457 BC, sorry, yeah. Under the reign of Artaxerxes. Onder de regering van Ezra chapter Artaxerxes. 7, Ezra chapter 8. Ezra 7 en 8. He gives the third decree, Hij geeft het derde decreet, which was preceded by 2 decrees. waar 2 decreten aan vooraf gingen. The first being 536, De eerste vindt plaats in 536 voor Cyrus. Christus door Kores. and then Darius. En dan But Darius. there's not 3 Persian kings, there's 7 kings. Er zijn 7 koningen in deze tijdsperiode. So we've developed a really nice structure here, We zien hier een mooie structuur. and this is the time of the end. Dit is een tijd van het einde. So the time of the end De tijd van het einde is the first message is de and the eerste beginning of the 7 boodschap. thunders. begin van de 7 donders. And the time of the end is connected to the close of probation, En de tijd van het einde is verbonden met de sluiting van de genadetijd. October 22nd, 1844, 22 oktober 1844. by the 7th thunder and the third angel's message. Bij de 7e donderslag en de derde And engelenboodschap. the third angel's message De derde engelenboodschap is connected to the third decree by the 2300-day prophecy. is verbonden met het derde decreet. So En we de can put a 2300 break in this line, jaarprofetie. Er zit een breuk in deze lijn. and you can see you've got a repeat and enlarge. En je ziet dat er een herhaling en een verdieping And if is. you've got a repeat and enlarge, En als je een herhaling en een verdieping hebt, you can make this a line upon line. dan kan je dat een lijn op een lijn So we maken. can drop this down here, We kunnen dit hier naar beneden halen en hieronder plaatsen. which would look like this. Dat zou er dan zo uitzien. And we already know that this is the time of the end. En we weten dit allemaal dat dit de tijd So van we het know einde that is. Cyrus here is also the time of the end. Dat Kores de tijd van het einde is. So if Cyrus is marking this time of the end, Als Kores de tijd van het einde markeert, where you're going to transition from what nation to what nation, waar je een transitie ziet van welke natie naar welke natie. you're going to go from Babylon to Medo-Persia. Je gaat van Babylon naar So we Medo-Perzië. know that this is Medo-Persia Dus we weten dat dit Medo-Perzië is, preceded by Babylon. voorafgegaan aan Babylon.
We agree with that? Bent u het daarmee eens? When does Babylon fall? Wanneer valt Babylon? You could go to Daniel chapter 5, Je kunt naar Daniël hoofdstuk 5 gaan. very last verse of the chapter. Laatste vers van het hoofdstuk. zu dem letzten Vers in dem Kapitel It says that very night, Die specifieke nacht Belshazzar is killed wordt Belshazzar gedood and Darius the Mede takes the kingdom. en Darius de Meed neemt het koninkrijk. That happens in 538. Dat was in 538. So 538, 536 538, 536 is marking the death of Belshazzar. markeert de dood van Belshazzar. von Belshazzar. And Belshazzar is the third and last generation of the Babylonian Empire. En Belshazzar is de derde en laatste generatie van het Babylonische rijk. Nebuchadnezzar was his grandfather. Nebukadnezar was zijn Then you have grootvader. his father. Dan heb je zijn vader. And then you have En Belshazzar. dan heb je Belshazzar. 3 generations. 3 generaties. And God's people in captivity for how long? Gods volk is in gevangenschap voor hoe lang? 70-year captivity. 70-jarige gevangenschap. And how long are God's people in captivity before the time of the end here in 1798? En hoe lang was Gods volk voor 1798 in gevangenschap? 1260 years. 1260 jaar. And Ellen White, in Patriarchs and Prophets, I think, 714, En Ellen White in Patriarchen en Profeten 71 paragraaf 4, oh, de 740. Prophets and Kings? 714. I thought I Ja. always get those mistaken. Profeten en Koningen 714, Engelse editie. Auf der Seite 714. I'll paraphrase it. Ik doe het in mijn eigen woorden. She says, Daar zegt for zij, centuries, voor eeuwen God's people Gods were volk prevented in giving the gospel to the world, werd weggehouden van and they het were in evangelie. captivity. En ze waren in gevangenschap In the very same way op precies dezelfde manier. that God's people held in captivity during the 70 years. Op dezelfde manier zoals Gods volk in gevangenschap werd gehouden tijdens de 70 jaar. So she compares the 1260 with the 70. Dus zij vergelijkt de 70 met de 1260 jaar. Point 1. So we can see that there's a detailed structure that's lined up here. We zien dat hier een gedetailleerde structuur opgetekend staat. And it's marking Cyrus here, En het markeert Kores time of hier, the end, tijd van het einde, where Babylon's going to be destroyed. waar Babylon verwoest wordt. Zerstört werden wird. And Babylon hasn't been destroyed in chapter 46. En Babylon is nog niet verwoest in 46. Een Cyrus has been hoofdstuk predicted in 46. chapter 45. Kores wordt aangekondigd in 45. If you read chapter 46, it talks about the idolatry of God's people. Vers 46 spreekt over de afgoderij van Gods volk. Davon von der Ausschweifung des Volkes Gottes. And the futility of that idolatry. It's futile, it's a waste of time. En de nutteloosheid van deze afgoderij. And then it speaks about, verse 10, the end from the beginning. En dan vers 10 spreekt over het einde van het begin. Das Ende vom Anfang an her. And then shows you how Babylon's going to be destroyed. Und dann En het laat ons zien hoe Babylon Verse verwoest 11, wordt. Vers 11, which is a double repeat and enlarge. wat een dubbele herhaling en verdieping is. So you can see, Dus u kunt zien, if you read contextually, dass wenn man als je de context leest einbezieht und liest, follow some of William Miller's rules, en de regels van William Miller, sommige van de regels van William Miller go from the literal gebruikt, to the symbolic, ga van het letterlijke naar het symbolische, zum Symbolischen geht, that you can develop a very detailed picture of what's happening. dat je een gedetailleerd plaatje kunt creëren van wat er aan de gang en wat er aan de hand is. And you know En dan weet je that you're here in the darkness. dat je in de duisternis begeeft. You're here in the 70-year captivity. Je bevindt je in de 70-jarige And God is gevangenschap. predicting En God that Cyrus is going to come and destroy Babylon. voorspelt dat Babylon zal vallen spoedig. Now you can develop this model in a lot of detail. En je kan dat model in heel veel detail en daarin aanbrengen. It doesn't happen nowadays. Het helpt niet, tegenwoordig few years gebeurt het ago- niet, maar een aantal jaar geleden wel.
people would object zouden mensen problemen hebben to the argument met that in Daniel 11, verse 41, dat in Daniel 11, vers 41, that the glorious land is the United States. dat het sieraadland de Verenigde Staten van Amerika is. So they would try to explain and show that it's a symbol of the church. En dan vervolgens kwamen zij met argumenten om te laten zien dat het eigenlijk een symbool voor de gemeente is. versucht es so darzulegen. Now, we used to argue against that, En wij beargumenteerden dat. We waren daar tegen. and we had some very good arguments. En wij hebben hele goede redenen om dat niet te geloven. But I want to show you a really simple one Maar ik wil u een hele eenvoudige laten zien. through typology. Door typen. Let's simplify all of this. Laten we dit wat vereenvoudigen. We've got the 70-year captivity, De 70-jarige gevangenschap. Cyrus, Darius, Artaxerxes. Kores, Darius Then en we've Artaxerxes. The 1260, En we hebben de 1260. 1798, 1798. 1844, 1844. 457, 536. 457. We'll put 538, 536. 536, 538. Time of the end. Tijd van het einde. Where are they living here? Waar wonen ze hier? Where are God's people living? Waar woont Gods volk? Babylon? Babylon? We agree with that? Zijn we het daarmee eens? What's Cyrus going to say with his first decree? Wat zal Kores zeggen? Wat zegt Kores met zijn eerste decreet? He says what? Hij zegt wat? You're free to do what? Je bent vrij om wat te doen? To leave Babylon Om Babylon te verlaten. and go where? En dan waar naartoe On te a gaan? pilgrimage Op een pilgrimreis to the Holy Land, naar het Sieraadland. which is going back home. Wat betekent terug naar huis? Do you agree with that? Gelooft u? In Daniel chapter 8, verse 9, Daniel 8 vers called the 9 pleasant land. is het plezierlijke land, het If pleasant you go to land, other Bible het passages, Sieraadland. Of een andere Bijbelversen. it's called the land flowing with milk and honey. Het wordt het land dat overvloeit van melk en honing. Contextually, De context, it was the best land het was het beste land in the then known world, if I can place it that way, in de wereld die toen bestond for God's people to live in. voor Gods volk om daarin te wonen. It was a glorious Het land. was werkelijk een So I glorieus, just call it GL for glorious heerlijk land. land. GL voor glorious land. So he says, Sieraadland. leave Babylon and go to the glorious land. Dus verlaat Babylon en ga naar het Sieraadland. So I think everybody understands that. Iedereen Nobody begrijpt would dat. disagree with that. Niemand heeft hier problemen mee. You might question the dates, Misschien dat je een probleem hebt met de data. but the structure is there. Maar de structuur is hier. Let's make an application. Laten we nu een toepassing maken. Go to Revelation 17. We gaan naar Openbaring 17. Before we go to 17, Bevor wir dorthin gehen, Voordat we daarheen put your gaan, hand in 17. macht eure Hand. laat je hand in 17. Als je daar al was. Once you've got your hand in 17, Während man seine Hand in Offenbarung Kapitel 17 hat, we want to go to chapter 12. lasst uns zu Kapitel Ga eerst naar 12 Openbaring 12. And we want to read verse 14. En we lezen dan vers 14. Revelation 12, 14. Offenbarung. Openbaring 12, vers 14. Und es One wurde, second. oh, sorry. Just make sure they're all there. Offenbarung 12, Vers 14. Openbaring 12, vers 14. As you're getting there, En als je daar dan bent we've seen aangekomen, this structure goes from Babylon to the glorious land. Da sehen wir, dass die Struktur, sagt dan ziet u dat zum herrlichen Land übergeht. We've lined up the time of the end and the close of probation. we hebben de tijd van het einde en de sluiting van de genadetijd op een lijn geplaatst. The first decree and the third decree. Het eerste decreet en het derde decreet van Babylon naar Revelation het 12, Sieraadland. 14. Offenbarung Openbaring 12, vers 14. und sein En der vrouwen zijn gegeven 2 vleugelen eens groot en arends, opdat zij zou vliegen in de woestijn in haar plaats, alwaar zij gevoed wordt een tijd, een tijden en een halve tijd buiten het gezicht der slang. So it says in 12, 14. In 12 vers 14 zegt het, 12, 14. Okay, 12, 14. Und es wurde der Frau 2 Flügel des großen Adlers gegeben, damit sie in der Wüste fliegen kann, an ihren Ort,
wo sie ernährt wird. Eine Zeit, 2 Zeiten und eine halbe Zeit, fern von dem Angesicht der Schlange. So it talks about the 1260. Can we see that? Het spreekt over de 1260. Kunnen we dat zien? It says the woman goes into that place. De vrouw gaat die plaats binnen. And what's the name of that place? En wat is de naam van deze plaats? It's called a wilderness. Het wordt een woestijn genoemd. So now we can see that the wilderness Nu kunnen we zien dat de woestijn is a symbol of a time period, not a place. is een symbool voor een tijdsperiode en niet zozeer een plaats. So if you take your notes, you can put wilderness equals time. Woestijn is gelijk aan tijd Not a place. en het is geen plaats. I want us to see that. Ik wil dat u dat... Now go back to 17. Nou, nu gaan we naar hoofdstuk 17, Verse 3. vers 3. Da heißt es, und brachte En hij bracht mij weg in een woestijn in de geest en ik zag een vrouw zittende op een scharlakenrood beest dat vol was van namen der godslastering en had 7 All hoofden I en want us to 10 pick up hoornen. in Revelation 17, verse 3, Het enige wat ik u wil laten zien in vers 3, is we're in the same place dat we ons in dezelfde plaats begeven. because we're in the wilderness. Want we zijn in de woestijn. Now, in that wilderness, In deze woestijn, there's a woman daar bevindt zich een vrouw riding a beast, die op een vrouw rijdt. and on En her op een beest forehead rijdt. auf ihrer, En op zijn is voorhoofd her title. staat haar titel. ist ihr Name. Verse 5. Vers 5 staat dat beschreven. Es ist Geheimnis Babylon. So it says in verse 5, In vers 5 zegt het, the woman's name de naam van de is vrouw Babylon. is Babylon. Can we all see that? Kunnen we dat zien? So we've got Babylon We hebben Babylon in the wilderness period, in de woestijnperiode. and we've connected the 70 years with the 1260, En we hebben dat met de 70 en de 1260 verbonden. and we've got Babylon in the 70. En we hebben Babylon in de 70. First the natural, Eerst het natuurlijke, then the spiritual. dan het geestelijke. So first the literal, Eerst het letterlijke and second en dan het is tweede the symbolic, or it says here the mystery. is het symbolische of het verborgene. So you've got literal Babylon, mystery Babylon. Je hebt het letterlijke Babylon of het verborgen Babylon. This is 1798. Dit is 1798. Let's go back to Revelation 12. Terug naar Openbaring 12. In Revelation 17, there was a woman. Also in Offenbarung In Openbaring 12 was sprake van In een vrouw. Revelation 12, there's a woman. In Openbaring 12 is ook een vrouw. They're not the same woman. Het is alleen niet dezelfde vrouw. One of them Eén van hen, is a symbol of God's church, and one of them is a symbol of Babylon. één van hen is een symbool van Gods volk, de andere is een symbool voor Babylon. Verse 16, chapter 12. Hoofdstuk 12, vers 16. und die, En de aarde kwam de vrouw te hulp en de aarde opende haar mond en verzwolg de rivier, welke de draak uit zijn mond had Now, geworpen. this woman Deze in this vrouw 1260 in de 1260 jaar is protected. is beschermd. That's what God says Dat is wat God zegt in chapter 12. in hoofdstuk 12. But in verse 15, which we didn't read, Maar in vers 15, die lazen we niet, the serpent de slang wants to attack the woman. wil deze vrouw aanvallen. Let's read that. Laten we dat lezen, vers 15. En de slang wierp uit haar mond achter de vrouw water als een rivier, opdat hij haar door de rivier zou doen wegvoeren. So we can see this serpent We kunnen deze is slang attacking zien, the woman. deze vrouw Want us to see that. aanvalt. Ik wil dat u dat ziet. Now, verse 16 Vers says that 16. the earth De aarde helps the woman kwam de vrouw te hulp der Frau hilft, by swallowing the flood. door de rivier op te zwelgen. Can we see that in verse 16? Kunnen we dat zien in vers 16? Verse 15, Vers 15. the serpent puts water out of its mouth. De slang werpt water uit zijn mond. And verse 16, En vers 16. the earth swallows the flood. De aarde
drinkt of verzwelgt dit water. Now, a mouth De has two mond functions. heeft twee functies. Things come out and things come in. Dingen komen eruit en dingen komen erin. I think we understand that principle well. Ik denk dat we dat principe goed verstaan. Words come out Woorden komen uit and food goes in. en voed gaat erin. But when we talk about food going in, Maar als we spreken over voedsel dat erin gaat, Revelation 10, Offenbarung Kapitel 10. Ezekiel 2, Openbaring 10, what's Ezekiel actually going 2, into your mouth? wat gaat er in werkelijkheid je mond in? Words Woorden or messages. of boodschappen. Do we agree with that? Begrijpen we dat? Deuteronomy 18. 5. Buch Mose 18. Deuteronomium God says, I'll put 18. my word in your mouth. Ik zal mijn woorden in uw mond stoppen. Deuteronomy 18:18. 18 Deuteronomium. Mose 18, Vers 18. So the purpose of a mouth Also der, Het doel van een mond, ja, die Ziel, Purpose. the job function of a mouth Ja, die Arbeit eines Mundes is to eat things, Dinge is om te eten, prophetically eat words, profetisch woorden te eten and to speak words. en om woorden te spreken. Now, when this serpent puts a flood out, Nou, wanneer deze slang een vloed uitstort, ausgelegt, if you make a note, als je dan een notitie maakt, because this is the papal church, dit is de pauselijke kerk, Gemeinde. Daniel 7:25, Daniel 7 vers 25. Daniel 7, Vers 25. the papacy De Das Papst pausdom speaks words against the Most High spreekt woorden tegen de Allerhoogste and thinks to change times and laws. en denkt tijden en wetten te kunnen veranderen. und Gesetze ändern. So these are the words or the flood that the serpent issues out of its mouth. Dit zijn de woorden en de vloed die de slang uitwerpt Sein Mund hervorbringt. tegen de And waarheid. who helps the woman? En wie helpt deze vrouw? The earth. De aarde. One chapter forward, Eén hoofdstuk Revelation vooruit. 13:11. Openbaring 13 vers 11. You'll see that a beast comes out of the earth. Dat er een beest uit deze aarde komt. Man sieht, dass ein Tier aus der Erde hinaufsteigt. The beast is a nation. Het beest is een natie. The earth Die En de Erde is the aarde country is een, that this beast lives in. is een land waar dit beest leeft. Which country? Welk land is dat? It's the United Het States. is de Verenigde Staten. If the United States is the earth, Als de Verenigde Staten de aarde is, go back to 13:1 ga terug naar hoofdstuk 13 vers and 2. 1 en vers 2. You see a leopard-like beast coming up out of the sea. En dan zie je een beest dat op een luipaard lijkt en komt uit de zee. ähnliches aus dem Meer hinaufsteigt. That leopard-like beast is the papacy, En dat beest is het pausdom. Ist das Papsttum. and it comes from where? En het komt waar vandaan? From the sea. But where is that sea? Uit de zee. In Maar real waar life. is deze zee in werkelijkheid? Meer, was ist es im wirklichen Leben? This is Europe. Dat is Europa. So the sea in 13 is Europe, and the earth is the United States. Zo de zee is Europa en de aarde is de Verenigde Staten. So Babylon, Babylon, mystery Babylon, het verborgenheid is Babylon. what continent? Welk continent is dat? This is Europe. Is Europa. The earth, De the United aarde, States, de helps Verenigde the woman. Staten, helpt by De doing vrouw. what? Indem sie bast. door wat? Absorbing the flood. Sie De vloed te verzwelgen. That flood is a symbol of the laws that the papacy makes. Deze vloed is een symbool voor de wetten die het pausdom maakt. Papal law Pauselijke wetten is a connection of church and state, is een verbinding met kerk en staat, which destroys religious freedom. wat religieuze vrijheid The United verwoest. States De Verenigde Staten absorbs that, en eats it. eet dat op. How? Hoe? Through the Constitution. Door de constitutie. The Constitution De constitutie guarantees religious liberty. garandeert religieuze Now, do vrijheid. you know a people Maar u weet mensen that left Europe dat Europa verliet and went to America en naar Amerika afreisde on a pilgrimage? op een pilgrimreis.
We all do. They're called Hoe worden deze genoemd? the Pilgrim Fathers. De pilgrimvaders. And where do they go? En waar gaan zij naartoe? From Europe Van Europa to the United States. naar de Verenigde Staten. We can see that. Dat kunnen we zien, toch? So you've got Babylon, Dus we zien hier Babylon, which is Europe, wat Europa is. and you've got the United States, En de Verenigde Staten, which is the land of freedom. wat het land der vrijheid is. And Ellen White tells us very clearly in many places En Ellen White laat ons zien op vele plaatsen, heel duidelijk, this land dat dit land, was specially prepared for whom? speciaal voorbereid was voor wie? God's people at the end of the Voor world. Gods volk, aan het einde van de wereld. The most glorious nation on this planet. Het meest heerlijke land op deze planeet. So you can see Dus u kunt there's a zien, direct parallel between the story of Cyrus and the story at the end of the world. en er is een parallel met de geschiedenis van Kores en de geschiedenis aan het einde van de wereld. You could go more and you could go deeper and deeper into this story. We gaan dieper en dieper in, kunnen we gaan in Because deze there's a call geschiedenis, here. want er is een roep hier. What's the call? Wat is de roep? Come out of Babylon, isn't it? Kom uit of Babylon. Ga uit There's van a haar. call here. Er is ook daar een roep. What's that call? Wat is dat voor een roep? We say it's the first angel's Ze message. zeggen dat het de eerste engelenboodschap is. And the first angel's message has words attached to it. En de eerste engelenboodschap heeft woorden verbonden. Fear God, give him glory, for the hour of his judgment is come. Vrees God, geeft hem de eer, want But what's the Oordeel. principle behind the first angel's message? Come out ga of uit Babylon. van haar, mijn volk, Babylon, het tweede But coming out of engelenboodschap. Babylon Maar het uitkomen van Babylon is what Bible verse? is welk Bijbelvers? It's not Revelation 14, 6 and 7. Het is niet Openbaring 14, vers 6 en 7. It's Revelation 18, verse 4. Het is Openbaring 18, vers 4. Come out of her, Het gaat uit van haar, my people. mijn volk. Come out of her, Het gaat uit van haar, my people, mijn volk, into this land. naar dit land. So you can see Je kunt zien, right here hier is a fulfillment of the third angel's message. is een vervulling van de eerste engelenboodschap. And I said yesterday, Of de derde engelenboodschap. En ik zei gisteren, if you break the line between Millerite history and ours, als je de lijn breekt tussen ons en de Millerite Millerite history geschiedenis, de Millerite is the story of geschiedenis the first angel's message, is de geschiedenis van de eerste engel and ours is the story of the third angel's message. en onze is de geschiedenis van de derde engelenboodschap. Because this is the warning of judgment, Dit is een waarschuwing voor het oordeel, the beginning, het begin, and this is the fulfillment of judgment, the end. en dit is de vervulling ervan aan het And einde. you can see that very clearly here. En dat kun je eenvoudig zien hier. The principle behind the first angel's message is to come out of Babylon. Maar het principe is dus uit Babylon te vertrekken. This church, Deze God's gemeente, church, Gods is gemeente, in Babylon. is in Babylon. We understand that. Dat Now begrijpen the we. church Nou, de gemeente is only one church. er is één It goes gemeente. through 7 experiences, Het zijn 7 ervaringen gaat het door. from Ephesus Van Efeze to Laodicea. tot Laodicea. What experience or dispensation is it here? Welke dispensatie, welke ervaring is hier aan verbonden? It's the fourth church, Het is de 4e gemeente, Thyatira. Thyatira. If you went to Revelation chapter 2, verse 20, Als je naar Openbaring 2 vers it will 20 tell gaat, you dan zal het je that there's a zeggen rebuke to this church dat er een terechtwijzing naar deze kerk is, because it's being taught omdat het leert and it's being seduced en omdat by Jezebel. het misleid is door Izebel. So, who is Jezebel? Wie is Izebel? Jezebel is this woman, Izebel is deze vrouw. because Jezebel married a king illegally. Izebel trouwde een koning illegaal. And in Revelation 17, En Openbaring 17, I think it's verse 2, in vers 2 denk ik,
Revelation 17 verse 2, Openbaring 17 vers 2. it says this woman, Deze vrouw, Babylon, Babylon, has committed fornication with the kings heeft gehoereerd met de koningen of the earth. der aarde. Who are the kings of the earth Wie zijn de koningen der aarde? in this story? In deze geschiedenis. It's the kings of Europe. En de koningen van Europa. She's committed fornication. Ze hoereert The woman who commits fornication is Jezebel. is Izebel, de vrouw die dat doet. And Jezebel, En Izebel you'll know there's a threefold union. is een drievoudige eenheid. So we'd have to understand what the threefold union is in this story. We moeten dus ook verstaan wie de drievoudige vereniging is in deze geschiedenis. Revelation 17 verse 5, Openbaring 17 vers it 5. says she's the mother of harlots. Ze zegt dat ze de moeder der hoeren is. You've got the kings, De koningen, the mother, de moeder and the harlots. en de hoeren. Threefold union. Drievoudige. There's so many Eenheid. truths to verify what we teach. Er is zoveel waarheden in datgene wat we leren. One more Nog eentje. before we come out of this. Voordat we You're going hier to go from the fourth de church volgende to the stap fifth maken. We gaan church. van de 4e naar de 5e gemeente. The fifth church De 5e gemeente is Sardis. is Sardis. Sardis has different meanings, the name. Sardis heeft verschillende betekenissen. One of them Eén van hen is to come out. om eruit te komen. To A come people out. that come out. Uitkomen, dat is een van de betekenissen. So Sardis means to come out. Sardis betekent uitkomen. And what are they coming out of? En waar komen ze dan uit? Europe Uit Europa to go into the United States. om de Verenigde Staten binnen te gaan. But it's God's people Maar het is Gods volk who are coming out of Babylon. die uitkomen en die So uit you see Babylon in the komen. naming Je ziet het zelfs in de naam. that you can mark coming out of Babylon here at the time of the end. Dat je hier het uitgaan van Babylon bij de tijd van het einde al kunt plaatsen. Now I want to show you one more principle in Isaiah 46. Ik wil je nog één principe laten zien in We've discussed repeat and enlarge. Jesaja 46. We hebben de herhaling en verdieping principe laten zien. And there's another important principle I want us to see. En er is een ander belangrijk principe wat ik wil laten zien. We'll read verse 10. We lezen vers 10. Die van de beginnen aan verkondigt het einde en van ouds af die dingen die nog niet geschied zijn. Die zegt, mijn raad zal bestaan en ik zal in mijn welbehagen doen. So, I don't know if you've already read that in the break, Ik weet niet of u dit in de pauze nog hebt gelezen, overnight like I asked you to. zoals ik u vroeg. Can we see repeat and enlarge here? Kunnen we een herhaling en verdieping zien hier? You should say yes, because I'm already drawing it out for you. Ik hoop dat u ja zegt, want ik ben het al aan het uittekenen. So let's put the first word in. Laten we het eerste woord invullen. What would the first word be here? Was wäre das erste Wort hier? 10. Im Vers 10. Isaiah 46 verse 10, Vers which is the 10. verse, one of the most important verses in this movement that we have. Een van de belangrijkste versen in deze beweging. Die wichtigsten Verse, die wir hier in dieser Bewegung haben. Nope. End. Also es ist nicht erklärt, es ist End, einde. Ende. So you're going to declare the end. Erklärt das Ende. The next word? Das nächste Wort? Volgende Good. woord. Anfang. So you're going Begin. to declare the end from the beginning. Das Ende von der Vorzeit her. So that's the first part of the verse. Das ist der Dat is het eerste deel van het vers. And now we're going to repeat it. Het einde en het begin. En nu wordt dit herhaald. The next word? Und das nächste Wort? Good. Ancient times. Van ouds af. And die the dingen. last? Das nächste ist Vorzeit. Not yet. Not yet, die nog niet geschied So zijn. can we see repeat and enlarge? Zien we hier een herhaling en verdieping. Wiederholung und Erweiterung sehen. But there's a difference here. Maar er is een verschil hier. Can we see what the difference is? Kunnen we het verschil zien? Unterschied ist?
So, beginning doesn't mean not yet, does it? Also der Anfang bedeutet nicht De- noch nicht. And end does not mean ancient times. Het is niet zo dat het einde hoort bij So I wanted to show us. I oude want to show you tijden a en het principle. begin bij nog niet. Er is een So- ander... It's something that I show lots of times. So you've probably seen it before, Also, etwas, was ich U heeft het vaker gezien, vermoed ik, but some people haven't. maar misschien sommigen niet. You take a piece of paper, Je hebt een blaadje, een papier, you fold it in half, je vouwt het, you put a crease in there, je vouwt het door midden en je doet er een vouw in. you open it, En je opent het, you get a paintbrush, je neemt een stift and you make some marks on this side of the paper. en je of een stift of een And then you know what you do. verfkwast. You fold it En dan doe je dat aan de Press ene it. kant en je and drukt hem open. dicht en je drukt hem And goed why en did je they opent, teach you that at je school? opent hem weer. En wat zie je dan? Wat hebben Because ze they je want to geleerd teach op you about the school? principle of reflection. En dan willen ze iets leren over een reflectie. Op school willen ze dat dan aan je leren. It's an important mathematical principle. Dat je aan de ene kant het andere spiegelbeeld kan maken. But we don't call it reflection when we do Bible studies. Maar wij noemen het geen reflectie als we bijbelstudies doen. We call it chiasms. Wij noemen dat chiasma's. Or chiastic structures. Of een chiastische structuur. It's called a reflection. Wordt een So this is certainly Een repeat and reflectie. enlarge, genoemd. In dit vers is dat ook het but it's got geval. an added element to it. Maar er wordt nog iets aan toegevoegd. It's got a line of reflection. De lijn van reflectie wordt aan So if you fold this de and open it, herhaling you'll see the en repeat and verdieping enlarge, toegevoegd. Dan zie je, als je dit in het midden but it's vouwt, slightly different. maar het is een herhaling en Because the verdieping, ancient maar een times klein beetje anders. In At the oude beginning tijden is verbonden met het and begin the end en het einde is verbonden met is not yet. nog niet. So it is repeat and enlarge, but it's flipped. Het is een herhaling en verdieping, maar het is omgekeerd. Eine Wiederholung und eine Vergrößerung, aber jetzt ist es umgekehrt. Now, just this one principle in this one verse Maar dit ene principe in dit will vers explain many things to you. legt ons vele dingen uit. Because if I asked you, Want als ik u vraag, what does end mean? wat betekent einde? A biblical definition for end. Een bijbelse definitie voor eind. We'd come up with lots of different answers. Dan komen we waarschijnlijk met vele antwoorden. But the biblical definition is not yet. Maar de bijbelse definitie is The nog reason why that's niet. important to see, De reden waarom dat belangrijk is, because when you start looking at the phrase not yet, want als je begint te kijken naar nog niet, where would it take you to? waar brengt dat je toe? It's probably hard in the German, Het is misschien moeilijk in het Duits, because you use different phraseologies when you translate. maar misschien gebruiken we andere But in vertalingen. the English, Maar in het Engels, if you do the concordant study, als je zoekt in je concordantie, it will take you to Revelation 17. brengt het je naar Openbaring 17. In Revelation 17, In Openbaring 17, when it talks about not yet, als het spreekt over nog niet, Heißt noch nicht, it's talking about what? da redet es dan spreekt het over wat? Talking about the resurrection Dan spreekt het over de opstanding die Wiederauferstehung of the beast. van het beest. des Tieres. And when does the resurrection of the beast occur? En waar At the end. Now, this isn't any old end. waar vindt de opwekking van het beest plaats? Aan het What end einde. is it? Welk einde is dat? It's the time Het is de tijd van of the end. het einde. So, just using this principle of repeat and enlarge and allowing the Bible to define itself, Als je dit gebruikt om dan de Bijbel zichzelf uit te leggen, Wiederholung und der Erweiterung und man die Bibel sich selbst auslegen lässt. when the Bible talks about ends and beginning, als de Bijbel spreekt over einde en begin, it's very specific. dan is het erg specifiek. And it's showing you in detail En het laat u in detail zien what's going to happen at the end wat er aan het einde staat te gebeuren, based upon what's happening at the beginning. gebaseerd op wat er in het begin gebeurt.
And it's not some generic principle. Het is niet zomaar een generieke algemeen principe. It relates to specific stories. Het is verbonden met specifieke That's why geschiedenissen it's en verhalen. vitally important En daarom is het zo belangrijk so lebenswichtig ist, for us all to pay special attention to Brother Jonathan's presentations. voor ons om de presentaties van broeder Jonathan te... Even though you may have heard presentations on Daniel 11, 40-45 before, ook al heb je misschien Daniel 11 vers 40, 45 al vele malen gehoord. we all need to be certain We moeten allen zeker zijn of what these verses are teaching, wat deze versen leren. uns lehren. because it's all predicated on one key point. Het is allen gefocust op één belangrijk principe. Daniel 11, verse 40, Daniel 11 vers and a 40. correct understanding of what the time of the end is. En wat een goed begrip van wat de tijd van het einde is. Because when you take not yet Want als u nog niet neemt and you start talking about the resurrection of the beast en je spreekt over de opstanding van het beest or the history of the seventh head, of de geschiedenis van het zevende hoofd, Hauptes, it's all connected with the time of the end. dan is het alles verbonden met de tijd van het einde. mit dem Time of the, Time of the end. mit der Zeit des Endes. And if you can't see that, En als je dat niet kunt zien, you'll become blind dan word je verblind to what this particular verse is teaching you, but generally, Was dieser wat dit vers in zijn algemeenheid kan leren. generally the things that we're supposed to understand. In algemeenheid. This is why the church, our church, has made so many mistakes in end time prophecy. Dit is de reden waarom onze kerk zoveel fouten heeft gemaakt in de eindtijdprofetie So you know, uitleg. U weet here at the time of the end, dat op de tijd van het einde it has to be connected moet het verbonden zijn Bindung stehen muss, in some shape or form in enige irgendeiner Art und vorm to this not yet history. dat het daar verbonden moet zijn met de nog But niet then you have to be able geschiedenis to develop your argument van Openbaring 17. Maar dan moet u uw argument ontwikkelen entwickeln, to show that there are two time of the ends. zu zeigen, te laten zien dat er twee tijd van het einde zijn. 1798, 1798 en 1989. 1989. And we've got very strong arguments to show and demonstrate En we hebben erg sterke argumenten om dat te laten zien. why 1989 is the time of the end. Waarom 1989 de tijd van het einde is. And I want all of us to become familiar with the rules and techniques that we need to use to defend these truths. En ik wil dat iedereen er zeker van is dat hij de regels onder de knie heeft om deze argumenten te kunnen onderbouwen. Diese Regeln anwenden können. So I've shown you a number of Bible verses now Ik heb u een aantal Bijbelversen laten zien Bibelverse aufgezeigt, about this repeat and enlarge. over deze herhaling en verdieping. und Erweiterung. And now I've introduced chiasms. Nu heb ik chiasma's geïntroduceerd. Euch aufgezeigt. And once you begin to search the scriptures using this kind of methodology, Und wenn man dann En als je de Bijbel start te onderzoeken met deze it will methodologie, change the way you view scripture. dan zal dat de manier waarop je de Bijbel You need ziet to go zal studying veranderen. We moeten studeren with a metal detector, met een metaaldetector. not just wandering along like you're going for a walk through a forest path. Niet zomaar wandelen door het bos zoals we dat soms doen. You've all heard of guided tours, haven't you? Soms heb je wel eens van die Touren begeleide tours met een gids. You go to a city, Je gaat naar een stad and if you try and do it yourself to do a tour, en je probeert dat zelf te doen met een of andere... you'll Reis. learn nothing. Je don't know where leert to go. niks. Je zou niet weten waar je naartoe moet. So you pay your money and you go for a guided tour. En dan betaal je geld en je betaalt voor een gids. etwas Geld und hat dann eine Führung. And the guide will teach you things that you would never have seen by yourself. En de gids zal je vertellen dingen die je zelf nooit had gevonden. Gesehen hättet, wenn ihr selber auf eigene Hand gegangen wärt. Our guide Onze gids are these rules, these principles. zijn deze regels, deze principes. And you remember En u herinnert zich that yesterday Brother Tabo, dat broeder Thabo gisteren, when he made a specific application toen hij een specifieke toepassing maakte, about what the foundation was wat het fundament was Fundament war. and the stones, en de stenen,
he began to list out, and he hasn't finished that list. En hij maakte een hele lijst en hij heeft deze lijst nog niet eens afgemaakt. These rules, these principles. Deze regels, deze principes. So I'm saying the same thing, Ik wil hetzelfde zeggen. and I'm saying using this word guide. Ik zou ze een gids willen noemen. Wort, dass das ein Führer ist. These are your guides to interpreting the scriptures correctly. Dit zijn uw gidsen die u leiden de schrift Without te them, you'll verstaan. just read ahead and not understand what you're doing. Anders ben je maar aan het lezen en je weet niet wat je doet. Durchlesen und man würde gar nicht wissen, was man eigentlich macht. And hopefully we saw that when I asked, where do you place Isaiah 46? Und ich hoffe, En hopelijk ziet u dat toen ik aan u vroeg, waar denkt u dat Jesaja 46 zich See, bevindt? if you look for the symbols, if you look for context, Als je zoekt naar de symbolen en zoekt naar de context, da Ausschau hält und auch für den Kontext drumherum ihn liest, if you go from the literal to the symbolic, als je van het letterlijke naar het symbolische gaat, Kirchen zum Geistlichen geht, Bible study becomes not only enjoyable but relatively straightforward. dan wordt Bijbelstudie niet alleen leuk, maar ook einfach nur heel sehr freundlich, makkelijk. sondern Enigszins auch, makkelijk. wird eigentlich sehr deutlich und ja. So I want to turn to Matthew 13. Ik wil naar Mattheüs 13 gaan nu. Verse 24. Vers 24. Jesus is going to put forth another parable. Jezus spreekt een andere gelijkenis. In this parable, In deze gelijkenis, you just read the verse. 24. vers 24, Mattheüs 13, vers 24. Een andere gelijkenis heeft hij hun voorgesteld, zeggende: Het koninkrijk der hemelen is gelijk aan een mens die goed zaad zaaide in zijn akker. Samen auf seinen Acker säte. So it talks about the kingdom of heaven, Spreekt hier over het koninkrijk der hemelen. and it says it's like. En het is als, And like means equal to, dat betekent is, gelijk aan. in comparison to. Oder im Ähm, Vergleich zu. Is So gelijk what would he aan. put on this side? En wat plaatsen we dan aan die andere kant? What are the symbols that we have? Wat zijn de symbolen die we hebben? A man, Een man, een mens, a field, een veld and seed. en zaad. Anything Akker. else? Noch etwas weiteres? Nog iets meer? What do we know about the field? Wat weten we over de akker? It's the man's field. Het is de akker van de man, van And de what do we mens. know about the seed? En wat weten we van het zaad? It's good seed. Het is goed zaad. So, first of all, I want to ask the question, Also als Eerst wil ik een vraag stellen. Frage stellen. our understanding may develop and change as we read through, Also während Ons begrip van deze versen zal misschien veranderen als we er doorheen gaan. but if I asked you to define what the kingdom of heaven was, Als ik u vraag wat de definitie van het koninkrijk der hemelen is, what would you tell me? wat zou u dan nu zeggen? Is the kingdom of heaven the man? ist das Königreich des Himmels, Is het koninkrijk der hemelen de Is man? the kingdom of heaven the field? Is het de akker? Königreich des Himmels der Acker, Is the kingdom of heaven the seed? Is het het zaad? Is it one of them Is het een van die or drie? all of them Of zijn het ze allemaal? or some of them? Of sommige? What is the kingdom of heaven? Wat is het koninkrijk der hemelen? So that's the main question we want to ask. also das ist die Dat is de belangrijkste vraag, de hoofdvraag die we willen stellen. What is the kingdom? Wat is het koninkrijk? Now we could do it the easy way We kunnen het eenvoudig doen. and just go to the answers, Gewoon naar de antwoorden gaan. Antwort geben, but I want to try and work through it Maar ik wil er graag langzaam doorheen gaan. together without just going to the answers. Zonder direct naar de antwoorden te gaan. So, as always, Zoals altijd we should place this upon a line. moeten we dit op een lijn plaatsen. So here we are. Hier staan we. We have a field, We hebben een veld. and what's happening in this field? En wat gebeurt er in dit veld? There's a man Er is een man who's going to sow good seed
die goed zaad zaait into his field. in zijn veld. Everybody agree with that? Iedereen het daarmee eens? So we've got this picture here, and I've put a waymark here. We plaatsen hier een wegmarkering bij dit plaatje. Verse 25. Vers 25. Vers 25. But while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way. En als de mensen sliepen, kwam zijn vijand en zaaide onkruid midden in de tarwe en ging weg. So the man has sowed some seed, Dus de man zaait zijn zaad. and he owns that field. Hij is de eigenaar van die akker. Then, Dan vervolgens, at nighttime, in de nacht, who came? wie komt er dan? An enemy came, Een vijand komt and this enemy did what? en wat doet deze vijand? He also sowed some seeds En hij zaait ook in the same field. wat zaad in hetzelfde veld, in hetzelfde akker. And when he sowed this seed in this field, Und wenn En als hij dit zaad in de akker zaait, what did he do afterwards? en wat doet hij dan vervolgens? Can we read it in the verse? Kunnen we dat in het vers lezen? He left. Hij vertrekt, hij ging weg. So you've got this man Deze man, coming hij komt and then going. en hij vertrekt weer. The owner De eigenaar of the field, van de akker, at nighttime, in de nacht was he in the field? was hij toen in de akker. How do we know he wasn't in the field? Hoe weten we dat hij niet in de akker was? woher wissen wir, dass nicht bei dem Feld war? Because if he was in the field, Want als hij in de akker was geweest, would he have been able to come and sow his bad seed? was het dan mogelijk geweest om zijn kwade zaad te zaaien? No. Nee. So you know, Dus u weet, when this man came dat deze man kwam to sow seed in his field, om zaad te zaaien in zijn akker. when he finished, Wanneer hij klaar was, what did he do? wat deed hij dan? He left. Hij vertrok ook. And this man doesn't live in a field. En hij woont niet in zijn akker. So he must have come to his field, Dus hij moet naar zijn akker zijn gekomen. sowed the seeds and left. Hij heeft het zaad gezaaid en is vervolgens vertrokken. So you have the same dynamic with the enemy and the man. Je hebt dezelfde dynamiek met de vijand en met de They man do zelf. exactly the same Ze doen thing hetzelfde ding at exactly the same time. op hetzelfde moment. He's in the daytime, he's in the night. De een gedurende de dag, de ander They in de both nacht. come and they both go. Ze komen en ze gaan. Now, it says in verse 24, In vers 24, Vers 24. the kingdom of heaven Das ist het koninkrijk der is hemelen like. is gelijk aan. Now, you have to ask yourself, is it like verse 24 Is het hetzelfde als vers 24? 24. or is it like verse 24 to verse 30? Of is het vers 24 tot en met 30? Het Is the koninkrijk whole der- of the parable about the kingdom of heaven? Is het koninkrijk der hemelen over de gehele gelijkenis? Or is it just about verse 24? Of is het slechts vers 24? And the answer would be En het antwoord is the whole de parable. hele gelijkenis. We know that We weten dat, because if you went forward want als je voorwaarts gaat Vorher lesen würde, to Matthew 25, naar Matthäus 25, Matthäus 25, it's going to say, then is the kingdom of heaven, en dan staat er vervolgens, en dan is het koninkrijk like der unto hemelen, 10 virgins. zoals 10 maagden. es wie 10 Jungfrauen. And we know there En we weten daar that it's the whole parable that's talking about the kingdom of heaven. dat daar de gehele gelijkenis spreekt over het koninkrijk der hemelen. Now, if this story, the whole parable is about the kingdom of heaven, Dus als daar de hele verhaal gaat over het koninkrijk der hemelen, is this enemy part of the kingdom of heaven? is dan deze vijand ook deel van het koninkrijk der hemelen? Teil des Königreichs des Himmels. He is? Ja, ist er? Is dat zo? Is hij? So in the kingdom of heaven, Also in dem Königreich Dus in het koninkrijk we der have hemelen enemies. hebben we daar vijanden. Feinde. Are the tares, these seeds, Het zijn deze Unkraut, dieses
dit onkruid. Are they part of the kingdom of heaven? Zijn zij deel van het koninkrijk der hemelen? Or have they been put into the kingdom of heaven? Of zijn zij in het koninkrijk der hemelen geplaatst? I would suggest Ik zou willen that voorstellen this enemy dat deze is not vijand part of the kingdom of heaven, niet deel is van het koninkrijk der hemelen. because he's an enemy of the kingdom. Want hij is een vijand van het koninkrijk. People who are in the kingdom Zij die in het koninkrijk zijn, Ja, Menschen, die im Königreich sind, are subjects of that kingdom, zijn sind auch Teil dieses Königreichs. and the enemies onderdanen van het koninkrijk. are Maar de, outside of that maar de kingdom. vijanden zijn buiten het koninkrijk. So we can see that this man We kunnen zien dat deze man is not part of this kingdom. niet deel is van dit koninkrijk. He's outside of this kingdom. Hij staat buiten dit koninkrijk. He comes to the kingdom, Hij nadert dit does some koninkrijk. work, Hij doet wat werk and then leaves the kingdom. en dan verlaat hij. Hopefully we can see Ik that. hoop dat we dat al kunnen zien. And if we can see that this man isn't the kingdom, Und wenn wir sehen, dass dieser Mann nicht, En als we kunnen zien dat then deze this man man niet, wouldn't be part of the kingdom either. dann würde auch dieser dan ook Mann als deze man niet het deel is Because van het both do the koninkrijk, same thing. dan moet die ander ook niet deel zijn van het koninkrijk. Want ze doen This man beiden comes. hetzelfde. dieser Mann kommt, Deze man And then komt the man goes. en hij vertrekt. So from verses 24 and 25, also aus dem Vers 24 tot en met we can already 25 begin to see kunnen we al zien that the kingdom dat het koninkrijk is the field. de akker is. The kingdom is the field. Koninkrijk is de akker. And this man does something to this kingdom. En deze man doet iets tot dat koninkrijk. And this man does something to the kingdom. En deze persoon doet iets tot In dat fact, it gives you the koninkrijk. clue, Maar het geeft je een aanwijzing. because this man, Want deze man, he owns hij is eigenaar the field. van deze akker. And this man En deze man doesn't own the field. is niet de eigenaar. So I want to say Ik zou willen zeggen that the field dat het veld is the kingdom of heaven, is het koninkrijk and der this hemelen. man En deze man owns it. is eigenaar. And you could say, En zou if kunnen this is the zeggen, kingdom, als dit het koninkrijk is, then he would be the king, dan is hij de koning. the person who owns the kingdom. Namelijk omdat hij eigenaar van het koninkrijk is. The farmer owns the field, but the farmer is not the field. De boer is eigenaar van de akker, maar de akker is niet de boer. And the enemy is not the field, and the enemy doesn't own that field. En de vijand is niet de akker en de akker hoort ook niet tot So de I want to vijand. start, as we go through this parable, Als we door deze gelijkenis gaan, anfangen, durch dieses Gleichnis hindurchzugehen, even without going to the answers at the back of the chapter, zelfs zonder dat we naar de antwoorden gaan en het einde van dit hoofdstuk, to show us om ons te laten zien, that by looking at the symbols carefully, als we zorgvuldig naar de symbolen kijken vorsichtig betrachten, reasoning from cause to effect, en we benaderen het van oorzaak en gevolg, von der Ursache zur Wirkung nachdenken, danke, and looking at the symbols en we kijken naar de symbolen, and thinking about first the literal, then the symbolic, we kijken naar eerst het natuurlijke en dan het geestelijke You of can het see symbolische, dan kunnen we zien, that we're going to go through these 7 verses, dan kunnen we door deze 7 versen heen gaan and they'll all be self-explanatory. They'll all explain themselves. en ze leggen zichzelf uit. die sich alle selbst erklären würden. And then when we go to the interpretation at the end, En als we dan vervolgens naar de interpretatie gaan aan het einde van het hoofdstuk, I think we'll see dan zullen we zien that we came up with the right answers if we followed the correct rules. dat we tot de juiste antwoorden komen als we de juiste regels gebruiken. Die korrekten Regeln angewandt haben. I want us to become confident Ik wil dat we vertrouwd worden Sicher werden, in studying our Bibles for ourselves. dat we de Bijbel voor onszelf gaan bestuderen. Once we're using the right tools and principles, Als we de juiste Werkzeuge und werktuigen gebruiken en because principes, the Bible helps us. want de Bijbel helpt ons. It has all the answers there. Het heeft alle antwoorden, We just don't often spend enough time looking maar we spenderen niet voldoende tijd er naar te kijken. and also sometimes we don't understand the rules. En vaak zien we we weten And we I de think regels often ook we niet. don't use some common sense. En soms hebben we ook gewoon een beetje logisch nadenken nodig. Remember, the sealing Namelijk de verzegeling Is een- bijvoorbeeld.
is an intellectual and a spiritual assent to the truth. Het is een intellectueel en geestelijke verankering in de waarheid. So verse 24 and 25. In vers 24 en vers 25 We've got a field, hebben we een akker, 2 men, 2 mannen. both do exactly the same thing. Beide doen exact He sows hetzelfde. good seed, he sows bad seed. Eén zaait goed zaad, één zaait kwaad zaad. The kingdom Het koninkrijk is the field. is de akker. The householder De eigenaar, or the farmer, of de boer, he owns the field. hij is de eigenaar van de The akker. enemy De has vijand nothing to do with the field. heeft niets te maken met met de And akker. both of them Beide are putting seeds into this field. doen zaden in deze akker. They're populating the kingdom. Ze brengen The next populatie in het presentation will carry on koninkrijk. going through these En de verses. volgende presentatie zullen we daar mee verder gaan. Let's pray. Laten we bidden. Heavenly Father, Hemelse Vader, we want to ask you for your blessing upon us. we willen bidden voor een zegen voor ons. Help us to continue to honor your sacred Sabbath day. Help ons alstublieft om deze Sabbat heilig te houden verder.